Op het Amelungen kun je mountainbiken, fietsen en hutterinnen. Maar deze keer wordt er wat oors georganiseerd. Ja, de 10e editie, ons jubileum van de vuurtorentrail op Ameland. Waar komt u vandaan? Schermerhorn. En ik zie dat u met de hond meedoet. Ja, dat is een kanitrail. Dat is hardlopen met je hond. En hoeveel kilometer doet u? 18. Nou, succes! Hoe uitdagend is het geweest om de route helemaal samen te stellen? Het is wel even puzzelen geweest, maar we hebben een ontzettend sterk team. Zeker op Ameland altijd met parcoursbouwers. En in goed overleg met onder andere Staatsbosbeheer, Frieske Gea en Vennoot kunnen we gebruik maken van de terreinen die we tot onze beschikking hebben en de padenstructuren die we gebruiken. De uitdaging is inderdaad de doorwadingen, maar goed, we hebben de mensen heel goed gebriefd. En andere opties waren er niet, dus ze moeten soms door het water met kniediepte. Ik zie dat jullie klaarstaan voor de start. Welke afstand doen jullie? 18 kilometer. Hardlopen of van? Walk. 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 Ja. En walk zag ik inderdaad met hele mooie nieuwe nette schoenen. Ja, het is onze eerste keer hier, dus we gaan het proberen. Waar zijn we hier? We staan op de verzorgingspost van in dit geval de 18 kilometer kanitrail en 18 kilometer walk. En wat kunnen ze hier allemaal krijgen dan? Nou, eigenlijk van alles. Chips, nootjes, nog meer rozijnen, bananen. Voor de honden bonbons, vissoep en natuurlijk wat sportdrank en wat water. Dus lekkere versnaperingen moeten we hier zijn. Jazeker, ja. Waar komen jullie vandaan? Uit Marm. Marm? Oh, dat kan al in het Fries dus. Ja, dat kan wel in het Fries, jawel. En welke afstand doe je mij? 18 kilometer. 18 kilometer. En heb je hem daarvoor oefend? Nou, elke man heeft netjes een keurig rondje rond en vorige week snijden hebben we de tol weer rond en dat gaat best aan, dus nou de 18 maar. En wat kan ik verwachten wanneer dat je hem ongeveer weer omkomt? Dat weet hier maar nooit beus. Dat kan maar heel wijze daar een keer wezen. Dus het is even een gezellige tocht dat je maakt. Ja, absoluut. Maar het is een gezellige rit van. Super! Heerlijk! Nog eventjes? Nog even! Ja. Nou, succes! Dank je! En wat staat er morgen nog op het programma? En dan hebben we morgen het NK, het Nederlands kampioenschap Ultra. En dat is de 60 kilometer dit jaar weer. En die loopt van Holm, waar wij nu staan, tot aan het oosten van het eiland, naar het Oert. Dus het meest oostelijk gedeelte. En dan weer terug.